Het werd al donker. Mofina moest snel naar huis. Mautunandai zal zich wel verschrikkelijk zorgen maken, dacht ze. Ze was tenslotte al een halve dag weg geweest en niemand wist waar ze was. Mofina rende en ze begon te huilen. Was ze nou verdwaald in het bos? Toen ze zich omdraaide, botste er iets tegen haar aan. Ze viel, de grond in het bos voelde koud en vochtig aan. Toen ze omhoog keek, zag ze dat er een gedaante naar haar keek, terwijl het opstond. Mofina stond op en bleef maar staren naar de gedaante. Naarmate ze langer keek, zag ze dat het een jonge man was. Ze schrok, liep achteruit en struikelde. Mofina zette het op een lopen. Ken ik hem? Vroeg ze zich af. De aantrekkingskracht die ze voelde, die blik in zijn ogen, het gaf haar kippenvel. Mofina was compleet overrompeld door deze onbekende man, jonge man. Wie was deze man? Waar kwam hij vandaan? Heb ik hem gekust of niet? Ze wist het allemaal niet meer. Het leek alsof ze van het een op het andere moment een totaal andere persoon was. Wie ben ik? Wie ben ik? Waar kom ik vandaan? Al deze vragen kwamen ineens in haar op. Het was haar allemaal zo onduidelijk. Toen ze het dorp inkwam, stond Mautunandai haar al op te wachten. Mautunandai was zo kwaad is ze nog nooit geweest. Pei bende, Mofina, pikimi, pei bende, metagangayu, schreeuwde ze. Mofina begon te huilen, tussen de tranen schreeuwde ze. Sumanami, he, Otunandai, Sumanami, peifenmi, pemikomopo, Sumanami. Mino egersi no antresma in ador pudizi. Pei fenmi. Huilend en snikkend viel Mofina in elkaar. Het werd haar allemaal te veel. Eerst die man in het bos. Nu, Mautunandai die haar aanvalt. Waar kwamen al die tranen vandaan? Ze is altijd gelukkig geweest en nu dit. Mautunandai probeerde Mofina op te tillen, maar ze liet dit niet toe en ze schreeuwde: Laat me met rust! Ze rende huilend naar haar eigen hut. Ma begreep haar frustratie en besloot haar voor vannacht maar alleen te laten. Soms hebben dingen tijd nodig. En met die gedachte en verdriet ging Mautunandai naar bed.